Wat wie het weer een prachtige simmerdag in dit lange weekend. Maar wel een stevige noordoostenwind. Krachtig, ja, dat is dan een waarschuwing van de watersport. Joen en vannacht, het blijft helder, eerst nog zinnen. Vannacht een temperatuur om het bij de 11 of 12 graden heen. En dan zetten we op naar morgen. Morgen wordt een simmerdag, een volle simmerdag, maar volop zinnen. En een temperatuur die de wijze mij. Zo'n 20 graden direct onder de kust en op de eilanden. Onder invloed van de noordoostenwind. En zo'n 24, misschien wel 24 graden verderop in de provincie. Het zuiden, het zuidoosten en het oosten. Ja, daar is het wat smoeker. En dan op een nieuwe waarschuwing van de watersport. Een krachtige wind uit het noordoosten mee. Houd daar rekening mee. En dan zetten we terug naar het waar op Snein. Ik heb weer een simmerdag, maar dat wordt een simmerdag. Maar minder zinnen, wat meer bewolking, maar nog wel drooghoeddag. En de temperaturen, zo'n 18 graden direct aan zee in de kustgebieden en op de eilanden. En zo'n 20 en 23 graden op het vasteland, maar de hoogste temperaturen in het zuidoosten. En op een stevige wind noord-noordoost en die is matig en krachtig. Ja, dan terug naar de joentijd en de nacht. Dan komen de buien, maar komen ze op Tonger, maar komen ze op Wienstetten en flink wat wetter. En manje, het fruitsjoch, op manje betekent rein. Temperatuur op manje zijn 18 graden. Tiesje, een droge dag, meest bewolkt 17 graden. Waasje, de buien, de zinnen en een temperatuur om de bij de 18 graden heen. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.